Pace. In de voorgaande 2 Pace videotutorials heb je kennis kunnen maken met documenten in Pace. We hebben gezien dat er verschillende documentsoorten bestaan. Documentsoorten die gekoppeld zijn aan een schabloonrapport, hebben betrekking op documenten die Pace zelf kan genereren. Denk aan onze apparatenlijst, maar ook aan materiaallijsten en aansluitlijsten. Documentsoorten die niet gekoppeld zijn aan een schabloonrapport, hebben betrekking op documenten waarop 1 of meerdere bestanden kunnen worden ingecheckt. Denk bijvoorbeeld aan bedradingsschema's en kabeltekeningen. In deze Pace videotutorial zien we de categorie documentsoorten die gekoppeld zijn aan een Microsoft Office schabloonbestand. Documenten van deze soort hebben een ingecheckt bestand op basis van een Office schabloon, dat door Pace is aangevuld met registratiegegevens van het document. Voorbeelden zijn testbeschrijvingen en handleidingen. De voordelen zijn evident. Pace zorgt ervoor dat de registratiegegevens van het document in Pace overeenstemmen met de registratiegegevens die vermeld worden in het document zelf. Dit scheelt werk omdat gegevens slechts eenmaal moeten worden ingevoerd. Bovendien bevordert dit uniformiteit en voorkomt het inconsistenties. We gaan een documentsoort aan ons project toevoegen dat gekoppeld is aan een Office schabloonbestand. Voor ons voorbeeld gebruiken we Word. Zoals eerder besproken, is het aan te raden om de documentsoort te kopiëren vanuit de bedrijfsdocumentsoorten met behulp van de functie Add Remove Types. We selecteren documentsoort T11, Training Description, en voegen deze toe aan ons project. In het eigenschappenblad van deze documentsoort zien we dat T11 is gekoppeld aan een Word-schabloon, genaamd Extended Description.x. Een Word-schabloon is een vooraf ingericht Word-document dat als uitgangspunt dient voor nieuwe Word-documenten. Een Word-schabloon bevat vooraf ingestelde inhoud, stijlen, opmaak, pagina-indeling, marges, regelafstanden en themakleuren. De vooraf ingestelde inhoud kan velden bevatten. Velden waarvan Pace de inhoud kan instellen, op basis van die registratiegegevens van het betreffende document. Dat instellen vindt plaats op het moment dat het document wordt aangemaakt, en op het moment dat het document wordt uitgecheckt. Laten we een trainingdocument aanmaken voor artikel 1000 bb. Veruit het grootste verschil met de traditionele aanpak, waarbij we zelf nieuwe bestanden aanmaken in Word, is dat we nu het nieuwe Word-bestand laten aanmaken door Pace. We vullen zo min mogelijk gegevens in en maken het document aan. Na registratie verschijnt automatisch de vraag om het op basis van het Office schabloon gegenereerde bestand in te checken. We kunnen nu het Word-bestand bekijken door de functie Preview te activeren, maar we kiezen ervoor om het uit te checken, zodat we het direct kunnen bewerken. Tijdens het uitchecken zie je dat Word kort wordt geactiveerd. Dat is het moment waarop de registratiegegevens in het bestand worden bijgewerkt door Pace. We openen het uitgecheckte bestand. De informatie op de eerste bladen is door Pace al ingevuld, op basis van die registratiegegevens van het betreffende document. De betreffende velden zijn geblokkeerd zodat die inhoud niet in Word kan worden aangepast. Zo blijft de inhoud van deze velden consistent ten opzichte van de gegevens in Pace. Merk op dat ook hier Pace de omschrijving van het onderwerp heeft gebruikt om de titel in te stellen. Dat is omdat we in Pace geen titel hebben ingevuld. En de omschrijving van het documentsoort is gebruikt om de subtitel in te stellen. Dat is omdat we in Pace geen subtitel hebben ingevoerd. De overige inhoud van het document kan op de gebruikelijke wijze worden bewerkt in Word. Na afloop kan het bewerkte bestand worden opgeslagen en afgesloten. De aanpassingen in het bestand worden zichtbaar in Pace, als het bewerkte bestand weer wordt ingecheckt, bijvoorbeeld door het te verslepen naar het betreffende document in Pace.
We kunnen het proces van uitchecken en inchecken herhalen totdat het document voltooid is. Willen we de registratiegegevens van het betreffende document veranderen, dan kan dat dus niet in Word. De velden zijn immers geblokkeerd. We moeten deze gegevens bijwerken in Pace. We voeren bijvoorbeeld een titel en een subtitel in voor ons trainingdocument. De aanpassingen worden in het bestand aangebracht zodra het bestand opnieuw wordt uitgecheckt. Daarom is het aan te bevelen om voorafgaand aan het uitchecken altijd eerst de registratiegegevens van het betreffende document bij te werken. Het uitchecken is voltooid. We kunnen nu het Word-bestand met de aangepaste registratiegegevens openen. We zien dat de titel en de subtitel in het Word-bestand zijn aangepast in overeenstemming met de aanpassingen in Pace. De aanpassingen in het bestand worden zichtbaar in Pace als het bewerkte bestand opnieuw wordt ingecheckt, bijvoorbeeld door het te verslepen naar het betreffende document in Pace. Het uitgifteproces en wijzigingsproces verlopen identiek aan de wijze die we hebben gedemonstreerd in de vorige Pace videotutorial. Bij het uitvoeren van documenten met behulp van de Output All Docs-functie kunnen we kiezen om ingecheckte Word-bestanden direct om te zetten naar PDF-formaat. Als we na uitgifte besluiten het document uit te checken om het te bewerken, dan volgt weer de onvermijdelijke versiecontrole. Dat is mooi, want de aangepaste versie verschijnt nu direct in het uitgechecte bestand. Ten slotte, bedankt voor het kijken. We hebben gezien hoe we gebruik kunnen maken van Word-schablonen. Daarnaast kunnen we ook gebruik maken van Excel-schablonen. Deze laatste optie wordt wel gebruikt, om bijvoorbeeld door Pace geëxporteerde gegevens om te vormen naar een geregistreerd document. Voor meer informatie en voor wensen ten aanzien van Office-schablonen in relatie met Pace kun je contact opnemen met een Pace-beheerder.